Maar ze gaan nu blijkbaar twee opvolgers voor Mannaert zoeken. Lijkt me ergens ook wel logisch, want het is toch ook gewoon wel een heel ja, veel veel aan de doen. Job. Ja, nee. Ja. Ook als je dan nog te veel met commerciële bezig bent, dat kun je gewoon niet doen. Maar ja, ik zie niet direct, ja, Sven Jaak wordt dan genoemd. Ja, zien jullie andere figuren? Sven Jaak is inderdaad een naam die we dan horen. Zou je dat doen, denk je? Het is een eigenlijk aan Sven Jaak vragen. Ja, ja, hij is van de regio. Het is een maar... bruggeling. Dat zal misschien emotioneel een beetje meespelen, dat weet ik niet. Natuurlijk, ja, bij Antwerpen zit hij ook wel ik wou net bij zeggen. Een club die alleen maar groeit. Hij heeft net een appartement gekocht in Antwerpen. Ik hoorde dat zijn vrouw en kinderen ook daar zouden komen wonen. Ja, ik weet dat niet. Heeft hij reden om te vertrekken bij Antwerpen? Ik vind dat niet, want Club Brugge kan eigenlijk... Maar die zijn al een beetje aan het achteruit gaan. Die hebben hun boerenjaren, om het met een Brugse... Die hebben die eigenlijk al gehad. En je hebt het gevoel dat daar een beetje aan het stagneren is. Misschien zelfs effectief achteruit. Terwijl Antwerpen, die zijn echt aan het komen. Ja. Ik denk dat het voor Antwerpen ook wel belangrijk is om die te behouden. Omdat bij Mark Overmars heb ik nog altijd het gevoel van... Binnen dit en 2-3 jaar zit hij niet meer bij Antwerpen. Antwerpen gaat het zo goed doen dat die zijn prestaties gaan worden opgemerkt. En hij heeft die naam en dan gaat hij aanbiedingen krijgen in het buitenland volgens mij. En dan is het volgens mij wel nuttig dat je een figuur als Sven Jaak hebt binnen die club die voor stabiliteit zorgt.